Nu sta je nog aan het begin van je studie, maar over een jaartje of vier ben je klaar en moet je kiezen op welke manier je het communicatievak in de praktijk wil gaan uitvoeren. Het is daarbij belangrijk om inzicht te hebben in je eigen drijfveren en motivatie. Zo schrijft Huib Koeleman over carrièreankers, een indeling die weergeeft dat verschillende mensen verschillende motieven hebben om te werken. Wellicht is het interessant om jouw carrièreanker te bepalen. Dat kun je doen door middel van testjes op het internet. Vind je het vooral belangrijk dat je jouw werk op je eigen manier kan inrichten? Dan is misschien autonomie jouw anker. Vind je een vaste baan en zekerheid prettig? Dan is het wellicht stabiliteit. Ook pure uitdaging en levensstijl kan een belangrijk motief zijn. Naast jouw talenten en motieven zijn natuurlijk ook de mogelijkheden en communicatietaken in verschillende organisaties van belang, als je een stage, afstudeerplek of eerste baan gaat vinden. Daarom bespreken we hier de plaats van communicatie in een organisatie en werkzaamheden van een communicatiemedewerker. Michels beschrijft deze ook in zijn boek. Als we kijken naar de functies die een communicatieafdeling in een organisatie inneemt, dan kennen we grofweg twee varianten. In het eerste geval is de communicatieafdeling meer een intern en extern doorgeefluik van boodschappen. De afdeling houdt zich vooral bezig met het maken van communicatiemiddelen. In het tweede geval wordt de communicatieafdeling betrokken bij de corporate branding. De communicatieafdeling ondersteunt het management in het maken van beleid en de manier waarop communicatie een bijdrage kan leveren aan organisatiedoelstellingen. Het is dus een denktank die onder andere verantwoordelijk is voor communicatiebeleid. Ook kunnen we de positie in de organisatie van de communicatieafdeling bekijken. Je hebt communicatieafdelingen als staffunctie en als lijnfunctie. Als communicatieafdelingen een lijnfunctie hebben, dan valt de afdeling vaak onder een bepaalde dienst. Denk aan marketing, public relations of personeelszaken. De communicatieafdeling als lijnfunctie ondersteunt deze dienst. Een communicatieafdeling als staffunctie valt rechtstreeks onder de directie en rapporteert ook direct aan het topmanagement. Een communicatieafdeling als staffunctie is in een organogram dus vaak te vinden in de top van de organisatie, net onder de directie. Organisaties kunnen dus kiezen uit twee functies en twee posities voor de communicatieafdeling. En jij dus ook. Je kunt je afvragen, ben je meer een middelenmaker? Iemand die energie haalt uit het praktisch opstellen en schrijven van een aantrekkelijke nieuwsbrief bijvoorbeeld? Of ben je iemand die liever vergadert over de richting van het communicatiebeleid? Je kunt je ook afvragen, welke taken zouden mij leuk lijken? Hoewel er tal van taken zijn, kunnen we grofweg zeggen dat communicatietaken in een organisatie neerkomen op het volgende. Algemene en beleidsmatige taken. Je moet hierbij denken aan het opstellen van een communicatiestructuur, communicatiebeleid, het ondersteunen van de directie en het uitvoeren en evalueren van communicatieplannen. Maar er zijn ook taken met betrekking tot concerncommunicatie. Het bepalen en bewaken van identiteit en imago en het verzorgen van de communicatie met de belangrijkste publieksgroepen. Taken met betrekking tot marketingcommunicatie hebben betrekking op het ondersteunen van de marketing van de organisatie. Je kunt je voorstellen dat je bijvoorbeeld een event moet organiseren, een advertentie moet beoordelen of contact moet leggen en onderhouden met een reclamebureau. Als we het hebben over taken met betrekking tot interne communicatie, dan houdt dat onder andere in het informeren van medewerkers, het agenderen van onderwerpen, het organiseren van personeelsbijeenkomsten of een introductieprogramma voor nieuwe medewerkers en het actualiseren van het intranet. Daarnaast hou je dan ook vaak bezig met de productie van communicatiemiddelen, nieuwsbrieven, drukwerk, de website. Je bent dan verantwoordelijk voor alle contacten en contracten die daarmee gepaard gaan. Keuze te over dus. Het is nu aan jou de taak om precies uit te vinden waar je talent zit en wat je leuk vindt om te doen.